In deze uitzending van Venray van Toen besteden we aandacht aan de opkomende industrialisatie in Venray. Een van de eerste nieuwe industrieën was onder andere de ketelfabriek van Mulders in Oostrum. Na de vele kleine sigaarfabriekjes, zuivelfabrieken, een strohulzenfabriek en een kartonfabriek kreeg Venray er een totaal nieuwe industrie bij. Een ketelfabriek, dat later uitgroeide tot Muvero, dat hier decennia lang achter mij gevestigd was. Grondlegger was Graat Mulders uit Blerik. Kijkt u mee naar de geschiedenis van Muvero. We gaan terug naar 1934. Graat Mulders uit Assen is dan werkzaam bij de Nederlandse Spoorwegen in Blerik. In deze periode fabriceerde hij voor zijn buurvrouw een wasketel, die de naam kreeg Muldersketel. De koperen wasketel bleek achteraf een revolutionaire uitvinding te zijn. En er kwam steeds meer vraag. Wanneer in 1937 de betonfabriek van Enkevoort aan de Monseigneur Hansenstraat tegenover Café Kamsegrat in Oostrum vrijkomt, waagt Mulders de grote sprong. Onder de naam Mulders Spaarketels begint hij een ketelfabriek. Venray heeft er dan weer een nieuwe industrie bij. De mannen van het eerste uur waren onder andere Harry Gerrards en Harry Kleffas. Hij was technisch adviseur van Mulders. Tijdens de mobilisatie werden in Oostrum voor het Nederlandse leger ook de eerste aluminiumkookketels vervaardigd. Wanneer Mulders na de oorlog een grote opdracht krijgt van 1500 ketels uit de Noordoostpolder, is zelfs de noodfabriek van de voormalige stoomzuivelfabriek te klein. In 1948 worden de eerste bouwplannen gemaakt voor een nieuwe fabriek aan de Stationsweg. Er werken dan ongeveer 20 mensen bij Mulders. Voor de aanvang van de nieuwbouw eind 1949 hadden maar liefst 32 aannemers zich ingeschreven voor dit werk. Het Venrayse aannemersbedrijf firma Oudehoven en Zoon uit Venray was met 239.999 gulden de laagste inschrijver en kreeg hiermee de opdracht. De nieuwe fabriek was niet alleen de grootste, maar ook het modernste naoorlogse bouwproject in de gemeente Venray. Het ontwerp van de nieuwe fabriek en het latere woonhuis was van architecten Gebroeders de Vries.
Met name het golvende sheddak van de fabriek was iets nieuws. De halve bogen van het dak werden opgebouwd uit keramische flesjes en beton. Het systeem werd voor het eerst in Nederland toegepast. De duizenden zogenaamde keramische flessen werden nog handmatig gelost. Harry de Mulder en Wim Daniels waren de oppermannen en konden Jean Arts, die zich als een echte flessenlegger had ontpopt, amper bijhouden. Na maanden van bouwen kwam langzaam maar zeker de contouren van de nieuwe fabriek in zicht. Inmiddels was ook de bedrijfsnaam Mulders Spaarketels veranderd in Muvero, wat stond voor Mulders Ketels Venray Oostrum. Als de fabriek in 1950 wordt opgeleverd, wordt direct gestart met de verhuizing en de inrichting van de nieuwe fabriek, die een oppervlakte heeft van 5000 vierkante meter. Binnen niet al te lange tijd kwam ook de productie weer op gang en stonden de eerste ketels alweer klaar om uitgeleverd te worden.
Sinds de nieuwe fabriek maakte Muvero een stormachtige ontwikkeling door. Men manifesteerde zich steeds vaker met nieuwe producten op grote internationale beurzen. Uniek was toch wel dat Muvero zelfs kookketels leverde aan Nederlandse kloosters. Vanuit Oostrum werden ze rechtstreeks verstuurd naar de missieposten in Afrikaanse landen en het huidige Indonesië. De ketels werden eerst goed verpakt in stevige houten kisten om vervolgens naar het toenmalige laad- en losstation van de Nederlandse spoorwegen in Oostrum te brengen. Van hieruit ging het transport verder per trein naar de Rotterdamse haven om verscheept te worden. Het was altijd een heel karwei om de grote, zware kisten in de wagons te krijgen. Frits Mulders en Wim Kessels hadden het er druk mee. Eind jaren 50 werkten er zo'n 100 mensen bij Muvero, waarvan ook veel jongeren die via de ambachtschool kwamen en hier hun verdere vakopleiding kregen. In deze periode werden veel verschillende producten gemaakt. Van eenvoudige kookketels tot aan grote kookinstallaties. Dagelijks reden eigen vrachtwagens tot ver in Europa om deze producten af te leveren. Na 1963 begon het tijdperk van de wasmachines en het kant-en-klare veevoer. Hierdoor begon de vraag naar de wasketels en kookketels van Muvero terug te lopen. Ook de moderne techniek deed zijn intrede. Voor Mulders werd de druk te hoog en in 1972 kwam Muvero in Duitse handen, die in het jaar 2000 definitief een einde maakte aan een van de oudste Venrayse industrieën. Muvero Ketel- en Apparatenfabriek. Vandaag de dag is het karakteristieke gebouw nog steeds in bedrijf, maar dan als een bedrijfsverzamelgebouw.